In deze verlaten boerderij heeft een zieke man gewoond. Dat konden we al meteen zien aan het ziekenhuisbed die in de living stond. Maar ook aan verschillende röntgenfoto's die we tegenkwamen. Voor de rest is heel het huis ingericht en zijn nog alle spullen achtergelaten. Vooral de slaapkamers. Die staan er nog helemaal hetzelfde bij als vroeger. Maar daar komen we later deze video wel. Want eerst moeten we maar snel naar binnen. Aangezien de ingang aan de straatkant ligt. En dus alle auto's ons kunnen zien. Oké, Liam, we zijn er. Ja. Oh, in het huis of zo. Hier is wel een hele rommelige ruimte. Hè? Kijk wat hier allemaal staat. Ja, dat is niet normaal. Letterlijk alles. Allemaal spullen, kleren en zo. Maar daar ook een matras, een frame van een bed. En hier zelfs allemaal stoelen. Maar dan gaan we eens verder en kijken als we in het huis geraken. Hè? Ja. Kijk, hier zelfs een voetbal die er ligt. Hier is ook al meteen een wc'tje. En dan hier komen we in het woonhuis. Ja, in de keuken. Ja, dat is de keuken geweest volgens mij. Hier nog allemaal kasten en zo. Daar stonden dan allemaal producten in en zo. Daar zie ik ook wel iets Changtong. Iets van een Chinese saus of zo precies. Ja. Dat er staat. Hier ligt nog de frigo volgens mij. En daar zijn ook nog allemaal kasten met koffie in, kruiden. Snijplankjes en zo. Dan ga ik eens verder kijken wat er nog op dat tafeltje staat. Kijk hier nog, dat was volgens mij voor zo salami of zo te snijden. Nee? Ik heb geen flauw idee. Ja, dan draaide dit wiel zo rond en dan. Ah, ja, nee? Zo ja. Ik denk dat. Dan hier nog de verpakking van het stokbroodje. En wat is dit? Dit is een boekje en hier staat het jaar 1984 op. Kijk daar. Dat is eigenlijk al heel lang geleden. Hè. Maar wat zou hierin staan? Oh ja, dat was echt gewoon de agenda eigenlijk van die persoon. Hier stond dan allemaal in wat hij moest doen. Hier ook nog allemaal brieven die er liggen. Facturen of zo. Hier nog een oude mixer. En dan hier zit zelfs nog de oven met het vuur van boven erop. Nog een scheermachineke. Een tondeus. Ja. Nou, we gaan eens verder kijken in het woonhuis. Want ik ben ook wel echt benieuwd naar de woonkamer echt. En als hier ook nog slaapkamers zijn of zo. Kijk, hier is al meteen een opstapje op de houten vloer. Je gaat al echt overal grote spinnenwebben. Ja, ho jong. Kijk daar, heel het plafond. Allemaal van die zwarte spinnenwebben. En hier zelfs aan mijn hoofd echt zo'n lange slier die hier hangt. Ja. Gewoon van spinnenwebben eigenlijk. Ja. Maar ja, wat is dit geweest? Ja, een klein gangetje. Daar is ook nog van alles zetten of zo. Echt een beetje alles bij heen, hè. Ja, kijk, allemaal kasten. Maar dan ook ineens zo'n hele oude frigo eigenlijk die er staat. Ja, wat is dat eigenlijk? Dat is nog een ander kookvuur geweest. Ja, dat kan, ja. Misschien een ouder of zo al. Ja. Of gewoon, die zich gebruikt als tweede of zo. Kijk, met ook nog drie kookvuren hier staan. Dit was dan ook nog een radio. Een klein radiootje. Ja, dat is wel echt heel klein. Ja. Zo'n kleine radio heb ik nog nooit gezien. Ja, nee. Hart zal ook wel niet gaan. Nee, ik denk het ook niet. Kijk dat, ja. De frigo staat hier wel, zou er nog iets in zitten? Nee. Wel een mooie roze frigo, zeg. Ja. Hier op de grond nog de oude koffiekan, waar ze dan hun tas konden vullen. Hier op de kast liggen dan nog allemaal knoopjes. En daar was dan het schoenenrek. Daar stonden alle schoenen, kijk, allemaal van die leren schoenen echt zo. Dat droegen ze vroeger ook echt veel meer dan nu. En Liam, ook weer dat behang. Overal echt zo verschillende soorten. Hier is dan een behang met allemaal personen op. En daar is dan weer een behang met allemaal verschillende patronen in en zo. Ook niet zo heel netjes. Nee, allemaal echt verschillende dingen die bij elkaar hangen. Want hier beneden hangt dan weer een stuk doek of zo, alsof het tegeltjes zijn. Ja. En dan die gordijnen, daar zijn weer bloemetjes op. Knutselen? Ze hebben hier fijn geknutseld, ja. Echt alles is hier helemaal verschillend of zo. Dus dat is verder gaan. Naar de volgende ruimte. En nog maar weer eens een trapje omhoog. Dit is pas de opslag geweest, echt. Staat hier wel vol potten? Ja, kijk daar. Zelfs in al die kasten, allemaal potten. En er zijn er ook nog een heel deel gevuld met een lekker sapje. Het ziet er allemaal hetzelfde uit. Ja, ik heb eigenlijk geen idee wat daarin zit. Het is niet meer zo goed. Langs staat ook een pot. Ziet jij daar nog iets wat dat is of zo? Ik heb geen flauw idee. Nee, dat ziet er heel raar uit, maar wel heel waterig ja. Of zo. Niet zo lekker. Hier staat nog drinken. Nog drinken? Wat is dat? Dat is zo van dat tomatensap of zo. Bah! Hoe weet je dat? Dat is echt vies, ja. Ken je dat niet? Nee. Je kunt dat kopen in de winkel, hè? Tomatensap om te drinken. Dat heb ik nooit gezien.
Ja, dat hoef ik ook echt niet te proeven, maar... Niet lekker. Ik snap niet dat mensen dat kunnen drinken, zo tomatensap. Blah. Hier in het mandje ligt ook nog een oude krant. Zullen de datum eens zoeken? 2012 staat hier. 2012, dat is dan toch nog wel... Ça va? Ja, meer recent, want net zagen we zo'n oude agenda. Ja. Maar dat betekent dan wel gewoon dat die mensen die agendas altijd hebben bijgehouden, ja, eigenlijk. Dat is wel raar, hè. Oké, maar hier kunnen we voor de rest niet verder. Dan gaan we eens terug kijken als we nog in een andere ruimte kunnen geraken. Ja. En dan zelfs moeten we ook nog boven zien te geraken, want ik ben wel echt benieuwd als hier slaapkamers of zo gaan zijn. En als die nog zouden zijn ingericht. Dan hier terug door de keuken en dan gaan we door die deur naar de volgende ruimte. Wow, joh. Ja, hier staat gewoon een ziekenbed. Hier zit echt zo'n bed gelijk in het ziekenhuis. Met van boven zo'n ding waar je aan kon optrekken. Ja. Dus de eigenaar die hier heeft gewoond, was dan echt al ziek of zo. Of oud, hè. Of oud, ja. Die kon waarschijnlijk ook niet meer goed wandelen en zo. Maar die heeft hier waarschijnlijk wel echt gewoond. Tot het einde. Tot het einde, ja. Tot die... is overleden waarschijnlijk. Ja, ik zie daar ook nog x-ray-foto's hangen op de raam. Oh ja, dat zijn zo foto's van... van zijn been, denk ik. Van zijn been of zo, ja. Kijk daar op het raam, echt zo foto's, röntgerfoto's of hoe noem je dat, van die man zijn been. Hier aan mijn voeten ligt nog een hele dikke oude tv op de grond gegooid. En daar zijn ook nog precies medicijnen of zo flessen wat hij moest nemen. Precies. Ja, dat kan wel, ja. Maar die jongen moet wel echt goed opletten met de straat. Want letterlijk iedereen kan ons weer zien, hè. Ik denk dat we best gewoon verder gaan. Hier weer al over de rommel. En kijk, hier is de voordeur. Daar kan zelfs weer al iedereen ons zien. O ja, kijk, daar is een restaurant en die kunnen ons allemaal zien. Maar dit was dus... de living of zo, de eetkamer, daar nog een tafeltje helemaal gedekt. De open haard daar, nog een kast en hier nog een diepvries zelfs, maar daar zit niks meer in. En voor de rest nog allemaal rommel. Is dat de kelder? Dat lijkt op de kelder. Gaan we snel kijken als daar iets te zien is. Hopelijk geen water. En hopelijk is er geen water in. Wel al grote spinnenwebben. Hier zie ik al meteen een rek met allemaal potten verf en zo. Dat is ook al echt helemaal afgezakt, helemaal naar onder. Daar ook nog bussen olie voor de fritketel. Ja, allemaal flessen. Oh, dat is hier wel heel laag, hè. Ja, maar er liggen allemaal flessen en zo. Ja, kijk, daar nog allemaal lege flessen, denk ik. Ja, allemaal leeg. Die ze daar legden voor daarna weg te brengen. En hier nog allemaal flessen. Flessen wijn en zo. Hier is waar die flessen lagen dan. Hier zijn allemaal van die rijken. Ah ja, kijk, dit was dan de opslag waar dan de goede flessen in zaten. Allemaal dure wijnen waarschijnlijk in deze rekjes. Daar ook nog allemaal rekken waar dan die wijnen in zaten. En weer een mooi lampje. Die is wel heel mooi gemaakt. Ja, heel mooi over de grond en zo. Naar het volgende lampje. Maar dan gaan we hier ook terug uit en naar boven. Net kwamen we vandaar van het ziekenhuisbed. En dan kunnen we hier nog met de trap naar boven. Zullen we eens gaan kijken? Weer een hele steile trap. Oh ja. Kijk, met hier zelfs nog de golfjes van de eigenaar. En dit is echt wel een best stijle trap naar boven eigenlijk. Het riekt hier wel niet zo lekker. Nee, heel muf, ja. Het riekt naar pis. Deze slaapkamer is wel heel vet. Echt nog helemaal ingericht, jongen. Kijk dan, hier staat dan het bed. Met zelf echt nog een nieuwe bed op of zo. Daar op de vensterbank staan dan nog een kan, een fles. Nog zo'n Maria-beeldje. En daar nog een hele oude klok. En die om kijk wat ik op het nachtkastje zelfs nog zie liggen. Een bril. De bril van de eigenaar. Wel kapot. Maar kijk, dit was de bril van de eigenaar. En die ligt gewoon nog op het nachtkastje. Daar op de stoel ligt dan nog een schaakbord. Een hoedje op het boek. En van onder zelfs nog de schoenen. En dan kunnen we zelfs nog verder. En daar zie ik alweer een tweede slaapkamer. Wauw, en deze is ook nog gewoon helemaal ingericht. Daar waar Liam staat, is de kleerkast goed overhoop gehaald. Ja. Alle kleren liggen op de grond, dat is niet normaal. Je zou zelfs niet eens denken dat die kleren allemaal in die kast liggen. Nee, dat is echt heel veel. Hoeveel er hier op de grond liggen, kijk dan. Maar hier was dus de slaapkamer. Hier ligt nog het bed, wel echt helemaal ingezakt en zo. Daar nog de oude reiskoffer met nog wat kleren in, een paraplu. En op het nachtkastje, daar liggen nog allemaal garen eigenlijk, waar de eigenaar dan mee kon breien. Nog een hoedje, het tweede al wat we zien. En echt zo'n, precies een communiekleedje of zo voor een kindje, of zo dat er hangt. Hier dan nog een encyclopedie, een dikke boek, nog garen. En daar nog wasproduct of zo, denk ik dat dat is. Kunnen we daar achter nog verder? Als je probeert. Oh ja, wat staat hier? Of kunnen we beter langs een andere kant? Hier staat ineens een kast of zo voor de deur. Heel raar. Oh, en die vloer die zakt hier ook al in. Yo, dat is niet normaal. Heel de grond zakt hier in. Ja, daar ook al, amai. Staat hier eigenlijk op instort. Ja, dat is eigenlijk al een hele kut.
vuil geworden, die vloer. En ook het plafond daar, kijk, dat komt ook helemaal naar voren. Ja. Dat begint helemaal te rotten. Maar dit is echt nog wel de chicste slaapkamer zelfs, denk ik. Wel de mooiste, ja. Hier nog het bed, nog een kast met een spiegeltje, zo'n make-up tafeltje, denk ik dat is ongeveer. En daar ook nog een hele oude foto. Er ligt nu een half konijn op de grond. Ja, inderdaad, kijk hier zo. Ja, een matje of zo, een schapenvelletje, denk ik dat is. Daar ligt dat ook. Maar dit was dan nog een mooie slaapkamer. Ja, met wel wat schimmel. Oh ja, kijk, daar aan het plafond zelfs schimmel, daar aan de muur ook al zwarte schimmel. Dat is niet gezond, nee. Nee, inderdaad. Maar we gaan hier ook niet te lang blijven, want iedereen kan ons letterlijk zien. Kijk, daar is de straat en er hangen gewoon geen gordijnen. Die liggen hier nog ergens. Ja, die zullen hier wel ergens onder mijn voeten liggen of zo. Maar ik denk dat we best gewoon nu terug naar onder gaan en kijken als we onder nog iets kunnen zien. En dan hier terug met de trappen naar beneden. En dan ook terug daar, via de deur, naar buiten. Dat is ook nog zo'n röntgenfoto. Maar als je dat tegen het licht houdt, zie je dat beter, hè? Ja, van longen. Ja, zo lijkt het wel. Oké, dan gaan we nu terug daar naar de stal, kijken als daar nog iets staat. Dit waren precies nog stallen of zo voor dieren. Ja, dat kan. Kijk hier, wel, met een deurtje dan. Daar en daarachter ook nog. Daarboven zie je al zo slingers hangen. Dat is waarschijnlijk nog stro die hierboven ligt voor de dieren. In deze doos ook nog oude vinylplaten. Nog een nieuwe rol prikkeldraad. En ook nog allemaal stoelen die hier staan. Oké, Liam, dan hebben we hier nu alles gezien. Dan gaan we nu terug naar die poort toe zijn binnengekomen. Ja. En als er niemand is, dan gaan we terug naar buiten. Ja. Maar snel naar buiten gaan, zodat niet te veel mensen ons naar buiten zien gaan. Ja, gewoon gaan. Oké, we zijn nu terug buiten. Het was echt een mooie locatie. Wilt je nu een andere video van mij zien? Klik dan hier. Want in die video gaan we naar een verlaten kasteel ergens in Luxemburg. Bekijk die dus zeker ook even. En dan zeg ik tot de volgende video. Later.